Ik denk van dat dat besef er al is van nou hier is het 10 ton of liter nou. Dat je dus weet van klanten verdwijnen, je moet er steeds meer expansie hebben van, nou ja, als er ruimte is van ik kan weer krijgen, neem het erbij. Je hebt eerst in de supermarkt in Staven die verdwond om even te suttelen. De bakker in elkaar hebben ballen leveren. Nou, die stoppen. Toen ben we daar begonnen te suttelen. We hebben de supermarkt in Himmel om ballen leveren. Die stoppen. Ben we daar begonnen te suttelen. Op die manier probeer je het nog steeds. Maar dan weet je eigenlijk dat het nooit een haalbare kaart is. Want het suttelen is heel mooi, maar het is een vrij kostbare bezigheid. Mijn naam is Roel van der Meulen en ik het beroep dat heb ik nu vanaf mijn 15e, dus het is 48 jaar. Ik zit altijd de meesten me vragen van wat vind je er mooi, dan zeg ik nou onze lieve Heer, die maken iets van niets en wij gaan met rijden dingen en dat is buitenzoeker en mol. En dan hebben wij wonderen. Dat is het mooie van het werk. Dus het is elke keer weer die voldoening van je begint met mol en water en gist en er komt een prachtige bal uit over. Nou, dat besef komt eigenlijk te laat. Want je bent dus gewoon zo mooi je vak bezig dat je denkt van jongens, het is hartstikke mooi en bereid het. Ik zong het mooi uit op mijn pensioen. Zonder al te volle kosten, bult te verzijden, hoek net. Maar ja, we moeten wat terug de tijd. Nou en ja, dan heb je tussentijds nog weer werk erbij krijgen en een worst en koeken te bakken. Zo, nou, dat kan het weer een periode langer uit jongen. Nou, dan kregen we in januari bericht dat verdwijnen zo. Nou, en toen ben ik begonnen te rekenen en dan blijkt het dat het dus echt helemaal niet meer kan. Ja, echt, dat is net mooi plezier, want dat is, je hebt je werk net volmaken. Tenminste, het zanggevoel heb ik net. Het is net dat ik zeg van jongens, nou, ik heb echt dienend maken waar ik maar begonnen ben. Nee. Het dorp gaat nog meer dicht. De laatste winkel verdwijnt nou. Zei ze iets van, goh, nou ja, maar ik ken dat net oors. Nee, nou, ik zie geen mogelijkheid meer. Ik hoop dat ik hier en daar nog weer een dag aan het werk heb. Of bij een bakker al wat oors. Of ik zal er toch wat bijschadelen moeten, want dan kom ik net terug de tijd. Ik ben er net om mijn pensioen te houden. Nou, dus, ik hoop dat ik hier en daar nog wat een baantje vinden kan. Het hoeft net voor mij een hele week. Dat ik nog 4 dagen in de week aan het werk ben, ja, maar 12 rijden, dat hoop ik hier en daar nog wat op te schakelen. Ja, het is al een heel schofflien dat ik begonnen ben. Ik denk nou, ik zo'n 8 jaar dat ik ermee begonnen ben. Een vriendin van mijn broer die hier een KW opvangen en dat vond ik heel leuk. Dat ben ik even ik dacht, goh, dat liep me wel wat. Toen ben ik begonnen met mijn knieënopvang. En nou, toen bleek dat er best wel veel een vraag naar weer en toen is het steeds groter geworden. Knien, daar had ik wat mee. Dat had ik mijn hele leven lang gehad. Ik kan me net herinneren dat we zelf knien hingen. En toen wie ik een Iris 4 of 5, toen vroeg hij met mij, ja, wat was op die jedje gaan? Nou, dat wie een knie. Dus ja, ik ga wat met knien. Wat vonden die ouders ervan, doe je maar dit plankast? Nou, op zich vonden ze dat best wel leuk. Het begin natuurlijk lied, dus toen was de eerste een paar knietjes erbij. Nou ja, dat is prima. En daar groeiste wat in. En ja, zolang als ik het zelf al een keer dier, dan vind je het prima. Ik zwaar het zelf, ik eet niet aan, drink niet aan. Dus hij had hem hier in de geen omzien. Dus dat vonden ze goed.
We wisten daar je nacht mee bezig natuurlijk. Maar ja, voordat je naar je school of naar je stage is, dan maast er een weer langs, maast de BC een begin en hoe liep het. En als het thuis komt, ja, dan maast ze weer eten en drinken. Ja. En ja, dan ben er altijd bezig bij medicijn gaan matten, west 2-3 keer deze dwaamast. Ja, en zaterdag, de hele zaterdag ben ik hier in het hok, maar dan moet ze keer maken worden, moet opruimen worden. Ja, maar het biasselen worden, dus ja, dan komt de hele verzwaring erbij. Goed zo, keurig. En dan zou ik denken bij een kaninenopvang, daar vang je alleen maar kaninen op, maar dat is net weer, hè? Nee, er komen altijd orenmeesters die bellen je op en zeggen, nou, ik ga een cavia, maar een kanien en kan die er komen? Nou, zeker, ja. Dan komen die ook, dus er zitten ook wel eens cavia's, maar ook orenbeesten worden wel eens gebracht, er worden ook wel eens vogeltjes gebracht of orenlietse beestjes. Nou ja, die breng ik meestal weer ergens oors in, maar er komt van alles binnen. En waar komt die leefde voor bisten? Waar komt die bij? Ja, dat zit erin. Mijn hele leven lang ben ik mijn besten, mijn opleiding had mijn beesten te maken. Dus ja, dat zit er gewoon helemaal in. Ja, want voor die studie, waar bist met douane? Ik doe de opleiding dierenartsassistenten. En daar ren ik nu ook stage van, ben bijna klaar. Ik maak nog een paar maand en dan mag ik klaar wezen.